Ik begin met een gedicht van mezelf uit mijn bundel Tussen Heimwee en Verlangen. Het thema vind ik heel erg lastig momenteel. Er is zoveel ellende in de wereld. Goed, post-exodus. 2 kerkbanken voor mij. Klein, bewegelijk kinderkopje. Grote, donkere ogen in stille verwondering. Alles is hier hoog, koud en stil. Vreemde vogels zwermen hier. De houten bank is hard, de speen in haar mond warm en zacht. Moeder zingt schuw wonderlijke woorden, met ogen zo ernstig. Jij droomt weg in je kleurige kinderwereld. Haar zachtbruine arm tilt je, behoedzaam door vreemde ruimte. Na werelds woede en doorstane exodus. Losgeslagen van het vaderland als zwervende vogels op drift. Het enige houvast, dit broos eiland van liefde. Mooi hoor. Bombardement. Dima, mijn zoon. Jij dansend kind, stralend in de ochtendzon. Nu roerloos, in 1 klap neergeslagen. Deze rode vlinder, de snelle voeten bewegingloos. Je warme hand te stil in de mijne. Wervelde jij net nog, lichtvoetig door het leven. Nu een gevallen pion. Op een speelveld wat niet het jouwe is. Eindigt dit schaakspel plotseling. Ik bid je omhoog. God laat hem vliegen. Hoog en hoger. Ver weg van dit inferno waar vaders breken en geen kind bloeien kan. En mijn laatste gedicht is Vrijheid. Vrijheid is een danser op het koord. Een balanceeract. Vrijheid is geven met open handen. Een compromis bij gratie van het midden. Een huis met open deuren. Bezieling zonder berekening. In vrijheid is loslaten belangrijker dan twijfel. Waar het hart het wint van wantrouwen. Een samen zoeken en bouwen. Een kathedraal van vertrouwen. Waar moed dieper gaat dan haat. Vrijheid is de kwetsbaarste kracht. Maar niets noodzakelijker dan dat. Bravo.